De beschuldigingen zijn niet klein. Seksueel grensoverschrijdend gedrag, minderjarigen ronselen en intimidatie. Het zijn zware aantijgingen aan het adres van een paar internationaal bekende DJ's. Sinds dit weekend is de hele DJ-wereld in de ban van de zogenaamde technofiles. Onze journalist Gilles Niesse volgt het op de voet. Ja, Gilles, hoe is dat verhaal van die technofiles allemaal begonnen? Kan je dat uitleggen? Ja, het is een voormalige medewerker van een Frans artiestenbureau die de schrijnende onthullingen gedaan heeft. Dus hij heeft via zijn Instagram-account Brad No Limit de vuile was van enkele top-dj's uit de techno-scene opgehangen. Daarin worden heel wat namen genoemd. De grootste namen die genoemd worden zijn Shlomo, Basewell, Phantasm, Carve en Odimel. En die namen, die mannen zelf, hoe reageren die precies op die beschuldigingen? Ja, het nieuws heeft echt een schokgolf door de technowereld gejaagd. Het nieuws is heel veel verspreid. Het account is miljoenen keren bekeken. Dus de DJ's moesten wel reageren. En iedereen heeft dat een beetje op zijn eigen manier gedaan. De opvallendste verklaring kwam van de Brusselse DJ Odimel. Die heeft in een verklaring op Instagram gezegd dat hij lijdt aan sexsomnia. Een aandoening waarbij je tijdens het slaapwandelen seksueel gedrag kan vertonen. En kan je ook zeggen wat dat betekent voor de line-up van bepaalde festivals? Zijn die mannen bijvoorbeeld al daaruit gehaald door die beschuldigingen? Ja, het is een hele moeilijke, omdat het momenteel draait om beschuldigingen. Er is nog niks officieel aangetoond, maar toch wachten heel veel festivals niet af. Er is echt een domino-effect in gang gezet. En de betrokken DJ's worden massaal gecanceld online en heel veel festivals halen hun ook van de affiche. Ook in Limburg, het Beringsfestival Garnizoen had amper 2 dagen geleden Odimel aangekondigd, maar ze komen daar nu al op terug. En op Extreme Outdoor in Houthal-Helchteren spelen normaal gezien Phantasm en Shlomo, ook 2 namen die genoemd worden. Ook die optredens staan onder vuur. Het is afwachten of zij zullen afzakken naar de plas. Ja, Gilles, dank je wel. Jij volgt het voor ons op de voet. Yes. Meer updates over het hele verhaal kan je volgen in onze HBVL-app. Bedankt voor het kijken naar deze video. Wil je meer Limburgs nieuws? Abonneer je dan nu op ons kanaal of check het in de HBVL-app.